Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor festivals. En het festival is het Kunstenfestival in Aardenburg. En daarom zijn hier aanwezig Willem de Stichter. Hartelijk welkom, Willem. Dank je, Jan. En aan zijn zijde Ilse Bruggeman. Ook hartelijk welkom. Dank u wel. Willem, Aardenburg en Middelburg. Maar niet Middelburg uit Zeeland, maar uit Vlaanderen. Ja, Vertel. Middelburg uit Vlaanderen. We hebben 2 jaar geleden voor het eerste kunstenfestival gehad. Dat was beperkt tot Aardenburg, Zeeuws-Vlaanderen. West-Zeeuws-Vlaanderen moet ik zeggen van mijn vrouw. Dit jaar hebben we gemeend om er een grensoverschrijdend karakter aan te geven. En hebben we contact gezocht met de gemeente Maldegem. Omdat Middelburg, gemeente Maldegem, precies op de grens ligt en eigenlijk heel goed vanuit Aardenburg te fietsen is en omgekeerd. In Middelburg is ook van alles te beleven. Middelburg is ook betrokken bij een meetjeslandroute waar ook kunst wordt getoond. Dat trekt al heel veel mensen. Het is eigenlijk vanuit Middelburg maar een klein sprongetje om ook nog eventjes Aardenburg aan te doen. Ja. En wat is jouw functie in de stichting? Ik ben voorzitter van de stichting Aardenburg Kunstenfestival. Oké, en Ilse, wat is jouw functie in het gebeuren? Ik werk mee vanuit Middelburg en dan in een werkgroepje dat wij samen met Aardenburg in overleg gaan hoe we alles kunnen ondersteunen en meewerken. Oké. Ja. En het thema van dit kunstenfestival, wat is dat? Het thema is Vrijheid Vandaag. Nou, dat is toepasselijk in 2019 natuurlijk. Ja. Want daar hebben we ook speciaal op in willen haken, want we vieren natuurlijk dit jaar ook 75 jaar bevrijding van Zeeuws-Vlaanderen na de Tweede Wereldoorlog. En Vrijheid Vandaag is natuurlijk een prachtig thema als je kunstenaars een podium wilt geven. Kunstenaars zijn mensen die een stukje vrijheid moeten hebben om hun werk te kunnen doen, om te laten zien hoe zij naar de maatschappij kijken, wat hun ideeën zijn. En die moet je eigenlijk alle vrijheid geven om ze tot volledig ontplooiing te kunnen laten komen. ja, en vrijheid, dan zijn er eigenlijk geen grenzen. Hè? Nee, ook niet meer. Nee, ook niet meer. Heel toepasselijk. Ja, dat is toepasselijk. Ja, en Ilse, hoeveel kunstenaars hebben jullie in Middelburg? Of locaties? Je mag kiezen. Wij hebben eigenlijk 2 locaties, maar we hebben toch 4 kunstenaars gekregen. Oh, leuk. Dat is leuk, ja. Ja, zeg en Willem, hoe komen jullie nou aan die kunstenaars? Want daar ben ik wel heel benieuwd naar. Nou, wij hebben een heel beroemde Belgische curator, kunsthistoricus en filosoof aangetrokken. Zo. Die in België en ook ver buiten België grote bekendheid geniet als een expert op het gebied van de kunst. En nu zijn naam? Dat is Hans Thijs. Hans Thijs. En Hans Thijs die hebben we eigenlijk in zekere mate de vrijheid gegeven om te kijken, ook weer vrijheid, om binnen dat thema zijn invulling daaraan te geven. En dat heeft hij fantastisch gedaan, want we gaan op 10 locaties bij ons in Aardenburg en 2 in Middelburg, gaan we iets van 40 kunstenaars laten zien. Oké. En dat is niet alleen beeldende kunst, maar dat is ook poëzie, dat is ook film, allerlei installatieachtige kunst. En dat is een hele mooie mix van, misschien goed om even te zeggen, we hebben een aantal hele beroemde kunstenaars, mensen die al lang naam hebben gemaakt, wereldwijd. Ja. Een stuk of 4, 5. Maar daaromheen hebben we, zoals Hans Thijs zegt, een aantal jonge honden die echt helemaal losgaan. Helemaal goed. Ja. Nou, het is zo dat wij natuurlijk terugkijken op het gebeuren hè, met deze aflevering van Scheldemondig. Hoe is het eigenlijk in de pers gekomen? Hebben jullie een persmoment gehouden? En wanneer was dat? Ja, ik ben de datum even kwijt, maar dat is iets van... 6 juni was het. 6 juni? Ja. 6 juni. 6 juni 2019 is er een persmoment geweest. Ja. En wat hebben jullie toen gedaan? Toen hebben wij eigenlijk een symbolisch moment willen maken, waarbij we, maar dat is misschien leuk om... Ik vind het leuk als jij er iets over vertelt. Nou, Ilse, ga je gang. Dat vind ik leuk, ja. The floor is yours. Ja, want het was inderdaad wel leuk dat wij met Middelburg gevraagd werden om samen te werken, maar we kregen ook echt wel
de mogelijkheid om ook op dat persmoment mee te gaan en te vertegenwoordigen. En toen werd er gezocht in de werkgroep om het aanschouwelijk ook te maken. Van de Belgen werden wij dan vanuit die kant van de grens genoemd. En dan zochten we naar een leuk idee. En dan is uiteraard die typische grenspalen die wij hebben tussen Nederland en België. En heb je er toen een uit de grond gerukt en toen ergens in Aardenburg? 300-tal kilo zwaar, ja. Nee, ik heb die verplaatst. Oké, ja goed. We hadden in Maldegem al een heel mooie replica. Een replica? Ja, door ook een plaatselijk kunstenaar eigenlijk gemaakt. En die hebben we dan gebruikt En, dus op 6 juni, en waar heb je die toen symbolisch. geplaatst? Die hebben we geplaatst in Aardenburg. Dat Ja. was even kijken, praktisch gezien ook een heel mooie, uiteraard de hoofdlocatie. En dan is daar ook een hele leuke act rond gebeurd. En wie heeft die act gedaan? Ja, die naam ben ik Dat is Rini Venijn. Oh ja, Ja, wereldberoemd. Ja. Ja. Dus het was jullie grenspaal en Rini Venijn uit West-Zeeuws-Vlaanderen. Die hebben een act gedaan. En waar was de locatie precies in Aardenburg? Voor de Kaaipoort. Voor de Kaaipoort. Het meest iconische beeld zo'n beetje van Aardenburg. Nou, dat lijkt me nou het mooiste moment om eventjes een minuutje naar, niet helemaal, naar zijn act te kijken. Ja. Maar een kunstenaar die maakt zijn eigen kunstwerk. En is die begrensd? Ik hoop het. Want zonder grenzen, vrijheid vandaag, vrijheid is dat maar alles mogen en alles doen? Is dat zo? Nee. Oh, toch? Mag een kunstenaar nou alles zeggen? Dat vind ik niet. Vindt u wel? Maar mag een kunstwerk een ander gewoon heel pijn doen? Mag dat? Nee. Oh, dat mag niet. Dan mag hij toch niet alles zeggen? Hij mag alles zeggen. Oh, maar niet alles uitdrukken. Er zijn grenzen. Er zijn gewoon grenzen aan de kunst, maar mensen. Misschien is dat zo, maar kijk, daar staat een grens. Als we onze kunstwerken goed willen begrijpen, en als we onze knopen niet te star willen doen, dan zullen we af en toe bereid moeten zijn om de grenzen te steken. En dat is het mooie van Kunstenfestival Aardenburg dit jaar. Dat ze de grenzen gewoon over zijn gegaan. En dat het aan allebei de kanten nu kunstwerken te bekijken zijn. En dat we van elkaar leren. En dat we elkaar bekrachtigen en moedig worden. En dat we daardoor misschien weer nieuwe grenzen hebben. Want kunstwerken hebben grenzen nodig, maar die zijn wel elke dag anders. Nou, veel plezier met het vervolg. Ik zou zeggen, gaat u door de grens. Gaat u naar binnen en u hoort alles over de kunstwerken van Aardenburg. Ja, dankjewel. Heb je paspoort nog bij, meneer? Oh ja, dankjewel. Je kunt allemaal naar binnen gaan en dan krijgt u dingen. Nou, dit was een fantastische opening van het gebeuren, het persmoment. Ik zag daar ook de lokale burgemeester lopen. Peter Ploegaert, ja. Ja, Peter Ploegaert. En misschien dat u mede-bestuursleden ook even kunt noemen die in beeld dat is waren. Carlien de Bakker, die heeft u langs zien komen. Christian Jongsma hebben we gezien. Theo Kalis. En even kijken. Niemand vergeten, hè? Nee, bestuursleden, zei je, hè? Ja, ja. Ja, Theo de Bruiker Oké, hebben we maar ik dacht natuurlijk over het uit filmpje, Maldegem ook gezien, uit Middelburg. Ja. Ons vijfde bestuurslid heb ik niet gezien te beelden nu. Oké, Dus, ja. maar, Nou, in mijn eentje op pad hebben we ook een keer een programma gemaakt. Heeft iemand zich bereid verklaard om in mijn eentje op pad te maken. Dat hebben we al een keer in het verleden gezien. En toen waren we in de kerk en toen hebben ze dus ook een kunstwerk binnengesjouwd. En ook die balken is uitgelegd door de sleutelbewaarder van de kerk. Ben ik even zijn naam kwijt. Dick de Poter. Ja, Dick de Poter. Die zorgt er ook allemaal voor. Ja. Dus wat mooi is in dat kunstenfestival, dat je verschillende locaties hebt. Dus je hebt die kerk, je hebt natuurlijk het buitengebeuren met de Kaaipoort. Welke locaties hebben jullie nog meer gebruikt? We hebben het Gemeentelijk Archeologisch Museum. We hebben de plek waar het toekomstig Archeologisch Museum gaat. Dat is een winkel aan de Marktstraat. Dan een oude winkel aan de Marktstraat, daarnaast.
Dan hebben we nog de Gallery, Freeman Gallery. We hebben het gymlokaal, daar wordt een prachtige film getoond. Die duurt 15 minuten, maar ik zou iedereen aanraden om daar te gaan kijken. Ja. Als er nog tijd voor is. Een oude school, de Vostema van Ooij school, die leeg staat, is ook een locatie. Dat zijn eigenlijk de binnenlocaties. Oh ja, zeker niet vergeten, de schuur en het erf van de familie Wijfels. Ja. Prachtige locatie ook. Ja. Ja, en nog het Gele Huis. Het Gele Huis is ook aan de Marktstraat, nee, de Oude Kerkstraat. Dat is voor mij een van de hoogtepunten van wat er te zien is. Ja, ja. Ja. Nou, het is een mooie terugblik natuurlijk. Ja. En misschien dat we dan ook nog beelden kunnen laten zien wanneer het uitgezonden wordt. Hè? Ja. Ja. Ik moet overigens niet te vergeten de 2 locaties. Ja, dat wou ook Ilse. Ja. De 2 locaties. Wat wordt daar uitgebeeld in Middelburg? In Middelburg is het onze Sint-Petrus en Pauluskerk. Daar worden er 2 kunstenaars getoond. Dus Tamara van Zan is dan die jongere waarover dat Willem het al had. Waar Hans Thijs zich ook sterk mee maakt. Maar uiteraard ook dan een meer gekende, Bernd Lohaus. Ja. En dan op de andere locatie, dan hebben we een Azar-alfabet van Guy Rombout. En dat is in het convent Santa Clara. Oké, helemaal mooi. Heel mooi. Dus als mensen dit op de tv zien, dan kunnen ze dat nog een keer op Facebook, kunnen ze dat nakijken. En wat is het Facebook, misschien even noemen? Weet jij dat? Kunstenfestival Aardenburg. Daar kunnen ze altijd nog eventjes... eenvoudig te vinden. Ja. Mijn naam is Ad van Rijswijk, ik ben lid van het gidsenteam. En we zijn hier op het Kunstenfestival in Aardenburg. Dit is de 2e editie, de editie 2019. Dit is een voormalige ijzerwarenwinkel. En een aantal jaren gesloten. En die is helemaal ingericht door een groep jonge kunstenaars. Hele jonge kunstenaars zelfs. En die noemen zichzelf Troebel Nijntje. Dat is een hele duidelijke verwijzing naar Dick Bruna. En zij zijn geïnspireerd door stromingen als Dada en Fluxus. Die namen zullen u misschien niet zoveel zeggen. Maar als ik de naam Wim T. Schippers, Fred Haché, Barend Servet en Chef van Oekel noem, dan weten zeker oudere kijkers waar ik het over heb. Dit is ontregelende kunst. Dit is kunst die je de werkelijkheid opnieuw wil laten ontdekken. Goed, Willem, heb je ook nog een mooi boek bij? Ja. Ben benieuwd. Als je het even naar de camera kunt tonen. Een prachtige catalogus uitgebracht. Daar staat echt, van alle kunstenaars staat er een fantastisch verhaal in. Een mooi beeld, een interview, een filosofisch verhaaltje van Hans Thijs. Echt aan te bevelen om dit ook aan te schaffen. Zeker als je een goede herinnering wil hebben straks aan het Kunstenfestival. Ja. Actuele. En wie is deze persoon nou? Dit is Spinoza, een van de grootste vrijdenkers die we in de geschiedenis kennen. Nou, dat is allemaal vrijheid. Hij heeft in Aardenburg gewoond ook. Dus, is dat zo? Ja. Oké. Ja. Oh, dat wist ik niet. Ja. Oh, weer wat bijgeleerd. Goed, zijn er nog dingen die jullie tot slot willen zeggen, terugkijkend op het festival? Volgend jaar festival? Over 2 jaar, denk ik. Ja, de bedoeling is eigenlijk dat we hebben ervan geleerd de vorige keer dat er heel veel werk is. Ja. We doen dat met
uitsluitend vrijwilligers. Dat wil zeggen, Hans Thijs is natuurlijk een professional. We hebben ook nog een productiemanager die we ook als professionele kracht hebben ingehuurd. Maar voor de rest doen we het allemaal met vrijwilligers. Je moet denken aan tussen de 100 en de 125 vrijwilligers uit Aardenburg en Middelburg. En het is te veel om die elk jaar hiermee te belasten. Ja, ja. Dus we hebben besloten om er biennale van te maken. Dat Ja. betekent dat we het om de 2 jaar doen. Ja. We gaan nu eens kijken hoe dit loopt. Ja. En daarna gaan we met elkaar eens kijken hoe we het over 2 jaar gaan doen. Ja, even terugkijkend op 2017. Toen waren jullie nog niet bij, Ilse. Maar hoe hebben jullie dat ervaren? Ja, als iets wat geleid heeft tot tot een stukje bevordering van de leefbaarheid. Want daarvoor zijn wij opgericht. Wij willen eigenlijk door middel van goede kunst zoveel mogelijk mensen naar Aardenburg trekken. Dat organiseren met vrijwilligers. En we hebben gemerkt dat een heleboel mensen die elkaar voor die tijd niet kenden, laat staan dat ze elkaar groeten, die kennen elkaar nu wel. En het draagt echt bij aan een stukje leefbaarheid in Aardenburg. Dus het is echt een verbindend gebeuren. Ja, absoluut. Ja. Absoluut, ja. En Ilse, nou ook nog over de grens natuurlijk. Ja, voilà. Nou komt de kardinale vraag. Over 2 jaar doe je nou weer mee? Ik vond het een hele leuke ervaring, Ja. een hele leuke samenwerking. En zoals gezegd, ik heb het ook ervaren dat we heel veel leuke nieuwe mensen leren kennen. En dat is echt wel een meerwaarde, vind ik. Dus, Ja. En als je zo'n initiatief kan ondersteunen, dan is het leuk. Ja. Ja, kunst verbindt, hè? Absoluut. Ja. En dan zijn er geen grenzen, hè? Nee, Oké. Nee. Goed, zullen we het daarbij laten? prima. Helemaal goed. Dankjewel. Oké. Nou, beste mensen, we zijn weer wijzer geworden van een terugblik op het Kunstenfestival in Aardenburg. En we hopen van harte dat er over 2 jaar, in 2021, weer een nieuw festival komt. Ilse, Dank u wel. hartelijk dank. Willem? Dankjewel, Jan. Ja. Oké, dank je wel.